Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Wel bekend in Suriname. 19 september 2020 generaal Puma. We hadden al de petitie ingediend, maar dit is een rappelschrijver en dat is erop. Met alle respect wil ik dan de petitie voorlezen, als het mag. Dan op die plaats zijn we petitie. Algemene Belangenorganisatie Suriname, afgekort ABOS. Paramaribo 23/4/2025. Aan de voorzitter van de Nationale Assemblée, afgekort JNA, de heer Ashmin Adil en overige leden. Betreft rappelschrijven en hernieuwde aanbieding van de petitie de dag 19/9/2025. 19 september waren we al hier. Onderwerp 1. Publiek verzoek tot ontslag van de procureur-generaal, met name V. Paracin, en korting van de mensenrechten en de rechtsstatelijkheid. 2. Erkenning van het Volkstribunaal Suriname, afgekort VTS, als beschermingsorgaan van de mensenrechten en de toegankelijkheid voor alle burgers van Suriname. 3. De bezorgdheid van de bescherming van de mensenrechten en het optreden tegen mensenrechten schendingen in Suriname. Mensenrechten schendingen is niet een taboe in Suriname. 4. Spoedafhandeling van de grondrechten-vraagstuk en decennia lang perikelen qua domein gronduitgiftes en aanvragen. Geachte voorzitter, naar aanleiding van de aanklacht die het Volkstribunaal Suriname op 19 augustus 2025 middels deurwaarde-explosie heeft uitgereikt aan het Openbaar Ministerie en gericht aan het procureur-generaal mevrouw K. Paracin en onder verwijzing naar de dag 19/9/2025 officieel door het kabinet van de president en de Nationale Assemblée ontvangen en bevestigde petitie in zaken bovengenoemde onderwerpen. Wensen wij als de Algemene Belangenorganisatie Suriname ons grote bezorgdheid en ernstige maatschappelijke onrecht en willekeur die de burgers in Suriname rechtspraak ervaren onder uw aandacht te brengen. Door middel van dit rappelschrijven en de hernieuwde versie van de petitie. Hoewel de ontvangst van de petitie DD 19/9/2025 reeds publiekelijk is bevestigd, is er tot op heden, na een volledige maand verstreken, geen uitnodiging tot inhoudelijke behandeling of bespreking hieromtrent ontvangen. Gezien de ernst van de onrust binnen de samenleving en het wantrouwen van burgers in de onafhankelijkheid van het Openbaar Ministerie en in de procureur-generaal, Gasha Paracin, en de daarbij behorende schendingen van de mensenrechten achten wij verder stilstaan onwenselijk. De samenleving uit toenemende zorgen over onregelmatigheden, selectieve rechtstoepassing en de wijze waarop rechtsbescherming en gelijkheid voor de wet worden gewaarborgd. Deze bezorgdheden hebben inmiddels een voelbare impact op het maatschappelijk vertrouwen in justitie en bestuur. Ons verzoek en rappel is gebaseerd op principiële gronden en burgerlijke oproep tot institutionele integriteit, transparantie en verantwoording. De regering heeft in haar publieke verklaring beloofd te staan voor openbaarheid van bestuur, strijd tegen corruptie en bescherming van fundamentele rechten van iedere burger. In dat licht is de behandeling van deze petitie teleurstellend en kan achterloosheid verweten worden, daar dit een toetsmoment voor de geloofwaardigheid van die beloften vanuit de regering zijn. Daarbij is er nog meer commotie binnen de burgerij afgelopen maanden, ontstaan door alle zaken die systematisch niet door de PVV behandeld zijn geworden, zoals haar functioneren grondwettelijk door de PVV uitgevoerd moet worden. We begrijpen dat allemaal. Door het dysfunctioneren van de PVV is artikel 142 lid 2 van kracht, waardoor achterloosheid van
achteloosheid de PK verweten kan worden volgens artikel 142 lid 2. Hieronder volgens enkele wandaden die de PK volgens artikel 142 lid 2 achteloosheid verweten kunnen worden. 1. Ambtsmisdrijf. Zeker plichtsverzuim in zaken Salomon Emmanuel. 2. Ambtsmisdrijf in zaken mevrouw Asawini. We weten allemaal hoe ze het land is gehaald. Omtrent de opstanden van cyanidemisbruik, gebruik en grondenrechten. 3. Onrechtmatig politiek vervolging. De heer Robert van Trick en de heer Dimardo Bromosuto. En 4. Onrechtmatig politiek vervolging, valse beschuldiging en een verzekeringsstelling van u, voorzitter, Ashwin Adi. Liquidatie van 2 geboeide weerloze Surinaamse broeders te Pikisaron. Wij zeggen, iemand die al is neergeknald kan niet geboeid worden. En iemand die al geboeid is, kan ook niet neergeklaard worden, want dan valt het onder mensenrechten schending, is liquidatie. En dan heb je dan 6, het helpen monddood maken van activisten. Iedereen die praat, voor de regering deed het, wordt afgesloten. Godzijdank ben ik niet erbij. Nee, gaan ze niet krijgen. 7, diefstal bij de CBS van meer dan 60 miljoen SRD. Voorzitter, u weet het, wij vergeten het, maar wij ook weer niet. Verdwijning van meer dan 1 miljard USD. Kwestie SLM. Want we praten over SLM, we staan hier op blacklist, maar de haan is weggevlucht, de hen is weggevlucht en de kuiken is ook weggevlucht. Dan praten we over de haan, Pernobe en Safira Yasru. Dat is ook in de doofpot. Kwestie New Surfing, ook doofpot. Kwestie Panam, schandaal, ook doofpot. Kwestie HPSG, ook doofpot. Kwestie drugsvliegtuig, niemand weet van wie die drugs zijn. Wat men met die vliegtuigen heeft gedaan, maar de PG die is verantwoording, want het is onder haar ogen. De weg naar Apura van 9 miljoen USD naar 44 miljoen USD, ook in de doofpot. En zo kunnen we verder gaan. Constatering en juridische gronden, gelet op de situatie in Suriname, dat in de afgelopen jaren ernstige mensenrechten schendingen zich hebben voorgedaan onder het toezicht ook van de procureur-generaal en gezien de weigering van de PG om te reageren op het deurwaarde-exploot, want de deurwaarde-exploot komt niet vanuit de hemel, zijn wij genoodzaakt een gesprek aan te vragen met u. In dit gesprek zullen wij onze bezwaren en eisen nader toelichten met betrekking tot het gebrek aan vertrouwen in de PG en de noodzaak van een onmiddellijk ontslag. We praten niet over vervanging, ontslag. Er zijn ernstige aanwijzingen, achteloosheid grondwet artikel 122.2, mensenrechten schendingen zoals misdaden, willekeur en selectieve bij vervolging van politieke tegenstanders, want ze lopen nog vrij. Ja. Het niet behandelen van aanklachten in zaken corruptie van de ex-president, ja, ministers en partijloyalisten. Partijdigheid en machtsmisbruik, plichtsverzuim en ambtsmisbruik en zaken dat. Schending van het legaliteitsbeginsel en dat gelijkheidsbeginsel, onwettige beïnvloeding door de ex-president, politieke partijgenoten en overigen. Het opdracht geven aan mevrouw Asawini het land uit te zetten op een mensonwaardige wijze op grond van opstanding tegen cyanidegebruik in het grondgebied van de tribalen en inheemsen en onrechtmatig politieke vervolging tegen valse beschuldiging. Verzoek, wij verzoeken u en het Hof van de Justitie, omdat wij weten dat de president van het Hof van de Justitie de baas is van de PG, ja, op grond van artikel 142 lid 2 van de grondwet te ontslaan, aangezien er sprake is van toerekenbaar achteloosheid, plichtsverzuim in de grondwettelijke uitvoering van haar ambt. Hieromtrent dient een strafrechtelijke onderzoek tegen de PG te worden ingesteld. We gaan ze niet laten vrijlopen, ja, en vervangen, maar er moet een onderzoek gepleegd worden. Om de petitie formeel op de agenda van de bevoegde instantie te plaatsen, om de behandeling en besluitvorming te laten verlopen met volledige openbaarheid en waarborgen van objectiviteit.
en om de borging van de mensenrechten en rechtsstatelijke beginselen en dit proces expliciet te betrekken op dat elke schijn van partijdigheid of willekeur wordt vermeden. Wij eisen een verplichte reactie op het Openbaar Ministerie om op het ingediende deurwaarde-exploot, zoals vereist in het kader van de rechtsstatelijke waarborgen, ontslag van de PG uit haar functie door u en het Hof van Justitie in afwachting van onafhankelijke strafrechtelijke onderzoek naar vinding van het legaliteitsbeginsel. Erkenning van het Volkstribunaal Suriname als beschermingsorgaan van mensenrechten toegankelijk voor alle burgers van Suriname. Een inhoudelijk gesprek met u om de rechtsstaat te versterken middels het implementeren van het Volkstribunaal Suriname. Een inhoudelijk gesprek met u conform spoedafhandeling van de grondenrechten vraagstuk en de domeingrondproblematieken qua aanvragen en uitgiftes. Geen wegkijken meer naar politieke leiders, zogenaamde leiders. Deze worden nadrukkelijk verzocht hun grondwettelijke verantwoordelijkheid te nemen en dat is een must. Ze zijn niet vanzelfsprekend daar. En de bevolking niet in de steek te laten. Slotverklaring. Wij ondertekenaars van de petitie eisen dat de Surinaamse autoriteiten onmiddellijk en transparant handelen in het belang van de bevolking en de bescherming van de mensenrechten. Het is tijd om een einde te maken aan straffeloosheid, partijdigheid en wegkijken. Wij blijven hopen dat de huidige regering in lijn met haar uitgesproken visie van transparantie en vernieuwing deze kwestie op een wijze zal behandelen die recht doet aan de belangen van het volk, niet van ons alleen, en de rechtsstaat. De meeste hoogachten, de Algemene Belangenorganisatie Suriname, de naam zegt het al algemeen, en de bezorgde burgersorganisatie van Suriname, want het volk is nu wel echt bezorgd. Voorzitter, ik hoop dat dit nu wel in acht genomen zult worden, zodat we gezamenlijk een oplossing kunnen zien te vinden. Ik benadruk het weer dat de regering en tevens ook de DNA het niet moet zien als een aanval. Politiek is al lang voorbij, verkiezing is al lang voorbij. Wij willen de regering zoals de DNA ook onze hulp bieden als het gaat om mensenrechten schending en corruptiebestrijding. Dus u wordt dan. Dit is dan voor u, voorzitter, met alle respect. En dan luisteren wij graag naar uw wijze woorden. Nou, de zaken die u genoemd heeft zijn zeker niet onopgemerkt. Elk van de punten die u genoemd heeft een zekere maatschappelijke opschudding veroorzaakt. En het is niet één keer, meerdere malen dat discussie gevoerd in de regeringsformaat, in parlementair formaat. En er zijn inzichten, ook op elk punt, die misschien nog niet gedeeld zijn met u, maar we graag willen zitten en zeggen hoe ver staan we over elk van deze punten. En ik hoop dat daarmee een beetje, ik kan niet zeggen geruststelling van de pascomatische zaken, de juiste manier afgehandeld zijn en het volk content is. Elk van die punten. Maar dat er tenminste een zekere mate van voldoening is dat er gewerkt wordt om elk van deze punten. Net zoals het niet onopgemerkt voorbij is gegaan is voor u, ook niet onopgemerkt voorbij is gegaan. Het werk mag veel zijn, maar deze punten gaan zijn van zulk ernstige aard dat het onze ernstige aandacht heeft gegeven. Dus u mag erop rekenen dat u wel een uitnodiging krijgt aan de eerste met de regering zitten en de laatste oorlog in de staat. Wij hebben naar onze eigen inzichten daarover. En dan denk ik dat het wel ruimte zal zijn om dan te gaan samen met jullie te praten. Zodat we weten waar wij, wat de status is. Daarop kunt u weten. Oké, voorzitter. Ik ben vergeten om bij te vermelden dat er een sessie is naar het kabinet van de president. Ja. Dus wij wachten en dan wij verwachten en hopen dat wij dan zo spoedig ook een
een telefoontje krijgen of een bericht krijgen dat we dan uiteindelijk met elkaar kunnen samenzitten, met de kopstukken van de organisatie met elkaar kunnen brainstormen hoe wij corruptie werkelijk gaan kunnen bestrijden en de mensenrechten schendingen gaan doen. Het wordt gedeeld met alle leden en de commissies. De vaste commissies en de leden zijn hier vandaag. De vaste commissie en de mensenrechten is ook onderdeel. Die zullen dan ook doorverwijzen en die zullen ook een mening daarover geven. En waar nodig de deskundige onderzoeken toeplegen, zodat wij dat die kunnen zitten en we zaken kunnen doen. Onze dank is groot, voorzitter. Dank u nogmaals. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me, you'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me, you'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation then.